Venlo leidt onder de drugsmafia. Als je een autootje met 15 kilo haalde uit Marokko, had je een tonnetje verdiend. Als Jan dichter goed op had staan, kost je geld verdienen. Het was een sluwe, hoor. Die waren waar altijd wel slim zat. Die hebben ze nooit ergens op kunnen pakken. Ik was de stamhouder. Een stof. Hij had een imperium klaarstaan. Hij had geld klaarstaan. Maar ik was bang. Bang voor mijn vader. En toen vroeg Luc pilletjes. Exercitjes, ja. Mijn vrouw zei al, vertrouw hem niet als een politie. Hij kreeg dus telefoon. Papa is ontvoerd. Poef. Poef. Ik ben er gewoon gebroken mens voor. Mijn vader was iemand die iedereen in gort liet slaan. Maar ik keek ook naar mijn vader op. Hij was mijn held. Nou, op een gegeven moment toen hebben ze zelf begonnen met drugs.